Dit is de ene kooi. En dit ben je 2 vangpijpen. En de wildlijn die vliegt van mij op. En die vliegt daar in dat gas aan. Dat nemen ze de spiegel. Die denken dat ze recht erop lenen kunnen. Maar ja, er zit gas, dus dan vallen ze del. Hier kan ik ze eruit pakken. Nou, dan draai ik ze zo in een klikje. En dan ben ik daar. Dan is de nekkenbrussen met mijn skekkels aan. Dat merk van de kwaliteit, dan is het gebeurd. Maar heb je geen moeite mee? Ik had altijd niet en ik had van jonkje gewoon ik oor nooit windwest, dus ik praktiseerde de verder net hoor. Hoewel er wel mensen zeggen die ook binnen een rare brede kerel, want waarom maak ik nog een daar? Wat doe je ermee? Die gaan naar de polier daar. Maar ik voer die alle jaren echt wel tolbeton gedaan. Dus je moet de kosten er toch wel een beetje uit en je moet alles wat onderhouden. En kind het uit? Nou, alles rekken je net, maar het is prachtig werk. En daar gaat het mij om. En het gaat mij om dat er zo lang in de familie was had, dan moet er eigenlijk in stand blijven. En de meeste kooien bestaan gewoon in een natuurorganisatie handen. En dan moet eigenlijk een paar particulieren blijven. En dat echt vangen wordt. Binnen nog een soort wat echt vangen wordt? Nee, ik ben er heel weinig. Ik ben maar heel weinig die het echt puur vangen voor de winst. Mijn pa had vroeger een keer, ja, toen was hij een jaar of 18 jongetje. Toen had ik een keer een hele volle storm gewoon. En toen werd hij uit een henneptouw, en dat zo die piepen heen. En alles weer stikken, toen hadden we de hele nacht rond meidje geweest. En de oren man, het werd een sneeuwstorm en het werd alle rijden. En dan vangen ze 1200 op één dag. Maar jouw paken vond dus toen lieke vol als jou in een heel hier. Ja, ja. Hij op één dag. Ja, maar dat gebeurt zeldzaam. Het mooie is, je kan wel zeggen, je vangt de toer eind bij wij, maar waar het eindelijk in ben ik eind. Want die onderhouden natuurlijk. He, want je zit bij de eerste en bij de winter van 2000 eind in. Die voerde ik al hier. Dus die onderhouden ook de winter terug. Eet die ze nou zelf ik? Ik maai ze wel heel graag, maar ik krijg ze haast nooit. Waarom net? Het is me de volle werk om te kleden meisje. En ze willen gewoon sauer leveren en dan gaan naar de polier staan. Maar ik vind ze wel heel lekker. Bij een boerderij past het wel mooi. Je kan tussen tijdje wel even naar die kooi gaan, maar dat je ook nog werk gaan zoeken, dan zou dat helemaal niet passen. En joh, maar het is kreks als melken. Joh, maar alle dagen dat 2 keer in de vangtijd hebben. Het is net zo dat je vakantie niet meer kan of zo wat hebben. Het gaat al daan terug. Dus je hebt nooit vakantie? Ik ga nooit vakantie, nee. Dan heb ik daar echt geen behoefte aan. Hè? Mijn vrouw en baby vroeger wel op vakantie, maar ik ga nooit mee geweest. Ik kon net, hè? Ik moest naar de kooi. Hè? Maar dit is mijn vakantie, denk ik. Dit is mijn ontspanning thuis. En dat is heel wat werk. Ik vind het altijd een mooi idee dat mijn oer paken en ons heid altijd hetzelfde rondje hadden alle dagen echt dingen. En nu doe ik het. Nou, ik krijg mooi even naar boeten. Ik krijg even lekker eten. En wel verst wel wat voor die te vinden in Geers. Ik heb hem gekregen van een tante van mij. Die had een vrachtschip en die waren dus in Antwerpen en die hadden daar op een
een vogeltjesmarkt van Antwerpen, maar hadden ze deze schildpad kocht. En toen kwamen wij eens een keer in Arnhem en daar leiden ze met schip en toen zeiden ze, neem maar mij. En hoe oud win je toen? Toen was ik 4 hier. En wat vond je daarvan? Nou, vind ik heel mooi. Ja, we denken dat hij toen al een jaar of 20, 30 wie dat we hem kregen. En we gaan nu 58 jaar, want ik ben daar 62. Dus dan gaat hij naar de 90 daar? Nou, dat zou best kunnen. Ik weet een hier of 4, 5. En toen ging mijn mem, want je mag hem nooit opsluiten, want een schildpad kan net door opgesloten. Daar kan je gewoon net door. Nou, toen ging mijn mem in een dwarsje zitten, met de wintersliepers had dat best. En toen is er uit dat dwarsje gekruipt, dat weer in de bijkeuken. En toen zo'n vierkantig karton dwarsje, eruit kropen. En toen is die eruit gevallen met de kop in een bak met groene chippen. En toen stierde hij tot Safir in de groene chippen. En toevallig vond ik hem. Die ik erdoor riep in de bijkeuken. En toen stierde Tobias samen met de kop in de groene chippen. Nou, toen zei ik tegen mijn mem, Tobias doet heel vies. Want die groene chippen, dat wist ik ook niet precies wat het weer natuurlijk. Nou, mijn mem gauw heen en die had hem eruit hellen. En die is begonnen met een tandenborstel. Hij had me helemaal schoonmaken. Maar toen weer de hele kop die weer meg bleek. Maar hij had wel overleefd. Hier het Singelien, weer hem een keer haast kwijt. Toen we hier in de bijkeuken zo'n jeskepoeder staan en die weer omvallen en dan weer erin kroept. En we gingen nog in containers en zouden we die poeder aan de dik zetten. En mijn vrouw had hele goede eigen en die zocht in één keer de poeder bewegen. En dat hier kantje brood was, dan hier hem voor hem kwijt was. En wat nou als Tobias jou leeft? Waar gaat hij dan heen? Dan zit de dochter ermee op scheep, hè? Die moet hem dan maar mee redden. De dochter erft Tobias? Ja, geen dochter, dus ze krijgen een ruzie om.